Heren, moet je nog gewoon of ziet je al terug? We zijn onderweg, ja. Onderweg, ja. Net als wij, Ja. collega's. Ja. Maar is dit dan even rustpauze? Ja, dat is even dat momentje. We komen van Geleen af. Hè. Nee, serieus? Ja. Gewoon op vakantie, ja. Nou, hoe ging het weer? Naar Heien. Nee, Heien. Onderweg. Naar Heien? Naar Centerparks gewoon met Oh, dat goed. Met vrouw en? Ja, die zijn met schoonmoeder en mijn zienvrouw. En die gaan dan met de auto, met de hond en weer gewoon lekker met de fiets. Ja. Dus neemt ze Zwijgerman mee op vakantie? Ja, zo heet dat hij hè. In Maastricht heet dat gewoon schoonmoeder. Nee, niet, maar we zeggen, in Kierkroon zeggen ze dat volgens mij. Ja, Zwijgerman met frieten, Zwijgerman met spit. Werd ze nog een Zwijgerman, dan neem ze maar eens met. Oké. Nee, daarom is ik bekend gezegd. Ik oei, wat een probleem zeg ik al tegen hem. Dus dit gijs met die vrouw en die schoonmoeder. Ja, en mijn schoonvader. Schoonvader? Ja. En wie neemt zich mee? Het is gewoon zo. Ah! Ja. Dus dat ziet je van elkaar. Dat is de man. En hoe lang is dat al zo? Ja, zeg het maar. Ja, of 3 of 4. Wordt dat uitgezonden? Dan heb ik ruzie met mijn vrouw als ik nu te weinig zeg. Nee. Ben je getrouwd? Ja. Oké, Ja. nou dan mag ze nog even een uitgeleierke maken, maar als ze de trouwdatum niet werd, dan, Oh, ja. dan hangt ze de prijzen. Nee, dan vroeg ik dat gewoon niet. Dat is mooi. Bus bij ons, bus is safe, joh. Dat is goed, Ja, dat is ja. goed. Hey, maar ziet je vaste fietsmaatjes ook? Ja, maar pas wel. Ja. Pas fietsmaatjes zijn, maar Ik ben pas begonnen, schoonvader is al lang aanwezig. En nu gaan we gewoon lekker samen fietsen. Oh, dus alles wat ze weet, als het gaat over fietsen, dat leert ze van de schoonvader? Ja, af en toe luister ik, af en toe ook niet. Ja. Meestal niet, ja. Maar er is een bepaald lengteverschil, zie ik. Ja. Het is ook wel aan de fiets. Hè? Ja. Maar dan is het denk ik een schoonvader wel lekker een beetje schoonzoen even in het wiel te gaan zitten. hè? Ja. Als we van de wind tegen. Hè. Dus ja. Ja, want het is nog een stukje. Ja. De helft wat erop zit, dat is goed. Dus, Oh, ja, als het goed is, hè. Ja, de helft van erop zitten. Nog 47 kilometer zei je. dus het is een goede 100 kilometer. In totaal, ja, een minuut geleden. Ja, En dat is nog een stukje verder, maar ja. Ik kan hem gewoon aanbieden, dus dat is een stuk weer naar beneden. Hè. Ja, dan zitten we weer met het kantoor. Ja, precies. Ja. Kijk, Ja. en dan zit zich ook in de buurt. Ja, vlak daarachter woon ik. Ja. Oké. Dan is het een slaaibok, bussen. Ja, nou ja. Als ik het erbij zou horen wel, ja. Maar daar komen de sluitbokken vandaan. Bist je een carnavalsvierder? Nou ja, vroeger wel, steeds minder. Dus de leest er niet van wakker dat de carnaval op de helling stiert voor dit jaar? Nee. Ik vind het wel leuk om te zien, maar ik stond niet vooraan om in de Polonaise te doen. Oké. Ja. En dich? Ja, vroeger was ook heel veel, maar nu is ook minder. Hè. Dus ja, is nu het anders. Ja. Andere dingen, hè. Het is carnaval. Zoals? Vakantie, ja. Oh, dus je bent een regelmatige vakantieganger. Ja. En waar ga je dan het liefst naartoe? Italië, Spanje, zo. Ja. Hij heeft het fietsen geleerd in vakantie, hè? Mallorca. Hij heeft de fiets zelfs gekocht in Mallorca. Dus we hebben de fiets... Van Fred Rompelberg toch. Nou, dus die kent Fred ook, neem ik aan. Ik dan? ken Fred ook, ja, een beetje. Ja, werelduurrecord Fred Ja, Rompelberg. maar dit is al verbroken, hè. Ja. Want ik heb meen ik nog ergens gelezen dat Fred had gezegd van ja, dat kon ik niet meer proberen. Nee. Ik kan beter bij die dames blijven. Welke dames? Ja, die door mij zitten, die heet er Gera. Oh ja? Ja. Op Mallorca dan? Ja, oké, ja. Ik heb televisie wel. Nee, ja. Nee, ja. Luister, Fred is een gezonde kerel. Nee, is gezond, hè? ja. Nee, maar ik ben dus op, want als ik me niet vergis, organiseert Fred van die Fietsgoed. fietsvakanties op Ja. Mallorca. En dat heeft hij gedaan? Ja, dat heb ik gedaan, ja. Dus 6 jaar geleden. Nee, ja, 6 jaar geleden. Ja, maar wat bezielt zich om dan in die vakantie zichzelf ook nog eens te gaan afbeulen? Ja, Wat is er leuk aan? Ik vind het leuk, een vakantie wat om gaat te doen. Niet om maar op te gaan liggen en zo, maar echt, ik kan niet stilzitten. Ik moet bezig zijn. Ja. Dus dat is
Dat doe ik geen. Ik geef het geen ongelijk, hoor. Oké. Ik ben ook niet de type de ganse vakantie helemaal niks te doen. Ja. Maar wat zit ze dan iedere dag op de fiets? Nee, dat niet. Ik moet ook werken. Nee, ik bedoel op zo'n vakantie. Hier, ja, doe ik wel regelmatig fietsen. Doe ik geen. Ja. Lijkt me wel leuk. Ja. In geval met dit weer, wat wil ze nog? Hè? Als dit weer is, dan is fietsen heerlijk. En dig? Of, Nou ja, dit is nu eigenlijk de eerste keer dat we voor een weekendje weg gaan dat we zeggen van laten we de fietsen metnemen. Het is wel lekker weer, het is een mooie omgeving om te fietsen. Dus nu is het eigenlijk de eerste keer dat ik echt op vakantie ook gaan fietsen. Normaal ben ik meer op jeugdje. Vakantie is gewoon lekker liggen, lekker een beetje zwemmen, voor de rest niet te veel doen. Maar nu met zo'n renfiets, nogmaals ik doe het nog niet zo lang, het is gewoon een heel erg fietsen op zo'n ding. Dus dan kun je er ook wel van genieten om lekker een rondje te fietsen voor vakantie. ja, en waarom ben je gewoon fietsen? Nou, ik voetbal eigenlijk en met corona heeft voetbal natuurlijk een hele tijd stop gelegen. Dus ik dacht, ik moet wel wat anders gaan doen. En ik wist echt wel wat. En totdat het vrienden van mij gingen wielrennen. En denk ik, ach, dat ik toch maar een keer gaan proberen. En dat bevalt eigenlijk hartstikke goed. Dus, Oké. ja. En wat is er leuker aan wielrennen dan bijvoorbeeld voetballen? Nou, ik heb niet gezegd dat wielrennen leuker is dan voetballen. Nee, maar het fijne van wielrennen vind ik het lekker vrij. Weet je? Je is lekker de natuur in, zeker met dit weer. Ik denk niet dat ik de eerste zal zijn die met regen de fiets opstap, maar met dit weer. En als je dan samen een beetje gezellig in zo en zo gaat drinken in zo'n onderweg, ja, dat is toch wel leuk. Dus net als de mooie weervoetballer is ook de mooie weerfietser. En dat besteeg. Ja, daar ben ik een voorbeeld van. Ja, ja. Oké. Maar waar voetbal ze en op welk niveau? Ik voetbalde bij GSV, dat is een club in Genoud, dat wordt tweede klasse. En we gaan nu met een aantal jongens terug naar mijn oude clubje, naar VV Bunde is dat. Die spelen vierde klasse, die spelen lager, maar daar gaan we dus allemaal naartoe met het idee om er toch even van te gaan maken. Ja. Ja. Oh, dat zullen ze in Genhout denk ik niet leuk vinden, dat in één keer zo'n vriendenclubje... Nee, nou ja, goed, Genoud is ook wel weer zo reëel dat ze denken, spelers komen en gaan, zo is het natuurlijk ook wel weer. Ja. En ze wisten, ik ben er ook naartoe gegaan vanuit Bunde, dus ze wisten ook wel op een moment zal ik wel Ook weer met die terug. vrienden? Met ene vriend, dan was een tweede vriend metgekomen en met die drie gewoon van nu weer terug naar Bunde met nog wat andere jongens. Oké. We proberen daar een leuke tijd van te maken. In het eerste elftal? Ja, dat is wel natuurlijk. Ja. Wat is die positie? Ik ben centrale verdediger. Ja, kijk, ja. Ik ben geen kleine rappe rechtsboete. Nee. Ja. En dat kapselhissen van het kappen gekregen natuurlijk. Ja, precies. Ja, om toch een beetje snelheid nog te krijgen. Dan, Als ik nou op dit moment het voetbalzuus op tv, hè, Ja. is dat voor dich ook niet heel raar? Ja, het is wel raar, maar ik moet wel zeggen, ik kijk liever naar voetbal zonder publiek dan helemaal niet naar voetbal. Dus tuurlijk, het is niet optimaal, maar het is nog altijd beter dan dat er helemaal geen voetbal op tv is. Wist je ook iemand die wel eens naar een stadion gaat om voetballen te kijken? Ja. Wat is die club dan? Dat is een gevoelig punt, doe. Tussen ook twee? Ja, Oké, ja. Dick Iers. Ajax. En dan ga je wel eens naar Amsterdam? Ja, ik werk gedeeltelijk in Amsterdam, in Heerlen en Amsterdam werk ik. En ik probeer zoveel mogelijk als ik toch in Amsterdam ben voor werk, om dan te kijken als een wedstrijd is, om een wedstrijdje met te pikken. Want anders is het gewoon niet heel praktisch. En zeker omdat ik zelf natuurlijk ook voetbal, kan ik niet vaak in het weekend echt naar een wedstrijd komen. Maar als we door de week, en vorig jaar met Champions League natuurlijk fantastisch. Dan word ik op zijn doordeweek toch in Amsterdam. En dan wordt het super leuk om naar Ajax naar zo'n wedstrijd te gaan. Ja, ze hebben weer een Deens talentje gehaald. Hè? Ja, ik heb het gehoord. Ja. Ja. Opvolger van Casper Dolberg. Nou, laten we hopen van niet. Ja. Oké, maar dan gaan ze nu weer naar PSV. Dan gaan we daar eens gaan mooie verhalen. Dat hoef ik dan niet meer te vragen. Kan het nog slechter dan afgelopen seizoen? Nou, slechtigheid, nee, dus ja. Ja, was Moment, gewoon kloten. We hebben niks, dat is een punt. Op het moment is het niks, maar ja, het kan nog altijd komen. Dat wil niet zeggen dat ze spelers kopen dat ze dan beter spelen. Dat wil niet zeggen. Het moet een team zijn. Ja. Is dat het belangrijkste wat er misschien aan ontbrook afgelopen seizoen? Ja, klopt. Dat het niet echt een team Nee, was? dat is wel geen team, nee, klopt. Ja, andere jaren wel, maar de laatste seizoenen niet. Ja, klopt. Dus het is altijd Ajax en PSV is altijd water en vuur. Hè. Maar dat is voetbal, hè? Ja. Dat is ook wel weer het mooie aan voetbal, hè? Dat ze op een gezonde manier, wat ze wel tegen elkaar lekker kan splogen en zo. Ja. Precies. Maar heeft het toch niet, waar heeft dat dan aan gelegen? Aan dat veel besproken inkoopbeleid van meneer De Jong? Ik weet het niet.
niks te Het toch, de jong was het toch, hè? Of Ja, niet? klopt. Ja. klopt. Ja, die is verantwoordelijk geweest. Ja. Oh, dus die is niet zo'n supporter die altijd een mening heeft over. Hij is alleen supporter als ze winnen. Hè? Nee. De mooi weer supporter. Ja, Hij komt op die Ajax, maar nee, hij wil die PSV blijven. Ja, hij moet komend seizoen moet er een keer met mij mee. Ik ben afgelopen seizoen een keer met hem naar PSV gegaan. Heb ik me over alles heen gezet. En ben ik dat stadion ingelopen en met hem een keer naar PSV te gaan. Maar nu is hij verplicht om ik volgend seizoen weer een keer naar Ajax te gaan. Hoe erg was dat dan? Ja, nou ja. Je kunt zich voorstellen, voor hij de heeft wel schoonvader genoten. moest ze af en toe even... Hij heeft van genoten, dus we moeten niet aanstellen. Gaat dat gebeuren, een keer met de schoonzoon naar de arena? Ja? Dit wordt veel, maar het moet kennen. Hey, wat doe je zoveel werk? Zonder reclame te maken, reclame te nemen? Ik werk in Heerlen bij een pensioenuitvoerder. Ik zal inderdaad de namen niet over reclame. En ik ben daar adviseur op het gebied van alles wat met eigen klantonderzoek te maken heeft. Om ze te helpen door middel van klantonderzoek zo goed mogelijk de dienstverlening te doen. Dat is eigenlijk goed. Oké, en wat doe je dan in Amsterdam? We hebben kantoren in Heerlen en in Amsterdam. En die pensioenuitvoerder deed voor meerdere pensioenfondsen werken. En dat pensioenfonds waar ik primair voor stond opgesteld, dat zit met name in Amsterdam. Oké. Alleen omdat ik zelf in Heerlen woon, in Maastricht woon, dan is het natuurlijk niet praktisch om 4 dagen in de week in Amsterdam te zien. Dus dan probeer ik het een beetje te verdelen. Oké. En ziet je al met pensioen of zit je nog aan het werken? Nog 2 jaar. Nog 2 jaar? Ja. En wat doet je? Ik ben schilder. Ah! Ja. Ja. Is dat nou in de coronatijd nog altijd goed business as usual? Gewoon, dit gewoon door. Ja.